zocht dat je aan het... ja, wat ziet je gaan doen? Het lassen en het werken. Een aanhanger aan maken. Oh, ik dacht je is bezig aan de auto van Zweedse makelij waar we de naam niet van mogen nemen. Ja, nee. Oog. Dat zijn verschillende projecten wat lopen. Hé, maar dan Ron, dan missen we wel een handige Harry. Als zelfstandige moesten, hè? Best een lasser. Nee, maar dat leert ze allemaal vanzelf. Dat gaat allemaal vanzelf. En in welke hoedanigheid ben je dan zelfstandig? Als klusbedrijf? Of? Nee, als oldtimer restauratie. Aha! Dat wordt de insteek dat ik op mezelf ben begonnen. Wanneer wordt het? 2021. Oké. En dat is wel lang twijfelen geweest, want je hebt toch een vaste baan wat ze opzegt. En een hele goede baas gehad. Dat doe ik nu 18 jaar geweest, dus ja, dan is dat wel Wat deed je eerst dan? een heftruckmonteur. Oké. Maar ja, altijd met auto's bezig geweest. En dan deed zich de mogelijkheid voor dat ze dat kind kon doen. En dan moest ze dat doen. Die mogelijkheid deed zich voor. Ja. Waarom? Financieel kan ze het dan doen, want normaal van tevoren gaat dat gewoon niet. Nee. En nu kreeg ze een beetje ruimte en dan kan ze ook een keer iets minder hebben als het minder is, maar het gaat super. En dit is gewoon, hij woont ze ook? Hier woon ik joh, ja, dat is woonhuis aan deze kant. Mijn god, Ron, Ja. die woont als god in Frankrijk. 40 allemaal hier of niet? Ja. Hier is het zo, kies op zijn En deur. ik zeg tegen die jongens, we kregen niet heel druk de kans om in Terlinde een opname te maken. Ja. En we reden heel langs en ik zocht dat ze aan het knommelen was. Ja. Nee, dat is Oh, is dat is niet een goede woord. Dat ze aan het werken was. Jullie zeggen klussen, jullie zeggen kloemelen. ja. Maar, ja, best ze van Terlinde. Ik ben origine van Terlinde, ja. Wow. 54 jaar al hier. Ook hier op deze plek? Ja. En wij woont hier allemaal, behalve Dick zelf? De vrouw en ik en af en toe de zoon. Af en toe de zoon? Ja, dat zit bij de pap en woont af en toe bij ons. Oké, dat is Tine stiefzoon? Nee, ja, dat is mijn stiefzoon. Oké. Dat is de zoon van de vrouw. Oké. Nou ja, hengertjes zie ik staan. Ja, En die maakt ze in opdracht? dat is een opdracht, ja, dat is van mezelf. En de volgens van de klant. En achter staat nog een projectje en ik heb nog een locatie, daar zijn we ook met 2 auto's bezig. Dus we hebben genoeg om aan. Verkrijg de tijd om. En zonder merknamen te nemen, maar dat is ook wel een projectje, zie ik, hè? Ja, dat is zo goed als klaar. Ik zit nog op een paar onderdeeltjes te wachten. En dan kan dat in elkaar. Er zit geen spuitwaarde, maar ook groot onderlangs, logisch, van die leeftijd. En dat is van een liefhebber. En dan wil hem eigenlijk dadelijk in showroom staan hebben, dat er hem boven een spiegel kan zetten. En nu hebben we de achterkant gedaan. En binnenkort zal we de voorkant doen, onderlangs. Dat is met die klaplampen Ja, weer, ja, hè? ja. Zonder turbo. Al zonder Hij turbo? is met turbo en zonder turbo, ja. Is zonder turbo beter? De machine gaat minder afgejakkerd. Oké. Als de turbo hebt, gebruik ze turbo. Maar bijna kloos is het, hè? Ja. Ja, het ziet er erg goed als dat het is. Als die bumper erop zit, dan is dat weer een hele auto. Hè. Ah, maar daar is er een hoop uitgehaald. Jo. Anders kan ze niet gaan lassen, dan staat dat ding in brand. Hé, maar was hij vroeger ook al altijd bezig met... Altijd met auto's bezig Ja? geweest. Ja. Verschillende opgeknapt. Een hele oude van 19... wat was hij? Van voor de oorlog. En dat is in Italië, hebben ze er een aluminium carrosserie opgezet en dan komt dat ding hier. Dat had ook in Italië meegereden toen in die grote Mille Miglia. De Mille Miglia. Ja, en toen is er verloren geweest ergens en hij heeft een stuk ergens gelegen. En dat hebben ze mee aangebracht en zo ze eraan willen beginnen. En voor een jaar aan gewerkt aan de auto. Een jaar. Maar echt van het chassis tot de carrosserie, tot de achteraas, tot de motor, alles. Wie maakt zich dan, als ze een project van een jaar is, wie maakt zich dan een kostenpleetje voor Dat is heel moeilijk, want bij dezelfde maanden heeft nu ook weer een aangebracht. Ook weer een van, deze is van 51 of zo. Dan waren ze wel tevreden over ja, hun werk. precies. Al hebben ze dan een jaar aan gewerkt. Het kost natuurlijk klauwen voor met geld, maar ze zijn er wel tevreden over. En kijk, de lees altijd uit zijn uurtje.
Dat is logisch. Ja. Dat kent ze niet, die kent niet alles door. Maar uiteindelijk Dat, heeft ze uiteindelijk achteraf bij zichzelf gedacht van ik heb een goede rekensom gemaakt. de kent ze niks op loslaten, want de man zelf heeft je ook zo gehad van, dat gaat zoveel kosten en dan heb ze 10 uurtjes voor nodig. Ja. Ik zeg, ja luister heer, en er stond dat ding in de mond hier. Zeg, de kind er geen kostenpleetje aan vasthangen, die wisten niet wat ze tegenkomt. En dat wordt ook zo, er komen zoveel dingen tegen waar ze nog... De achteras die soort scheef eronder, dat houdt nog geen eens gezien, maar als ze dan gaan meten en dan gaan ze kijken en dan gaan ze carrosserie erop zetten, dan komen ze erachter dat er 4 centimeter in zit. Als nou Emes zegt, hè, Dat is ze niet zo. als Emes nou zegt van ik wil de auto, was die zei, hij moet hem boven een spiegel kunnen zetten. Dus de auto moet in showroomconditie, dus de max eigenlijk van een auto met allerlei mankementen mag zich weer aan een auto zo goed als nieuw. Het ligt erop wat de klant wil. Hè. Ja, maar vult ze dat nooit als druk op die schouders? Of bist ze zelf ook een hele precieze? Ja, dat is het erge eraan, want ik gewoon soms te ver voor de lui. En de meesten die vinden dat wel prachtig, maar dat is voor zeker af en toe list ook uurtjes. En tot ze te goed wil smaken. En dan denk ik, ja, ik kan dat niet doorrekenen. Dat is het nadeel eraan. Ja. Maar ja, wie zo'n man, de leert ze kennen op een of andere manier. En op een gegeven moment matcht dat en dan weet ze dat dat gewoon moet kloppen van voor en van achter. En dan maken 10 uur of 20 uur extra ook niks meer uit, omdat er het gewoon goed wil hebben. Goed wil hebben. Want dit is niet een auto waarvan ik zeg van dat is immers die door en rijdt met heel veel geld. Want anders kiest ze voor andere auto's als er heel veel geld is. Maar het is een liefhebber. Ja, maar die is ook wel goed bedeeld. Dat mag Oké. ik wel zeggen, want hij heeft als ook een 24 auto's. Niet allemaal deze, van 1950 tot 2006. Dus deze past gewoon leuk in zijn collectie. En de collectie. Oh, te gek. Ik zeg, ik ben in 21 ben ik voor mezelf begonnen. Ja, Waar staat net voor of waar is toen al corona? net te vuur of... Nee, dat was in de corona. Dat vind ik dat extra In dapper de dat ze corona. dat gedaan is. Ja, maar dat is een samenloop van. Er wordt een nieuwe directeur gekomen. Dat wordt landelijk overgenomen, het bedrijf waar ik werkte. En ze zeggen wel verandert niks, maar er verandert alles. En allerlei onderhuids begint dat dan en gaat dat dan. En kent ze er midden vanwege. Ja, het wordt een familiebedrijf. En na zo'n grote overname is het dat niet meer. Dan werd ze gewoon een wereldspeler en dan is ze gewoon een nummertje. En dat kost echt niet goed met de vanwege. Ja, het bedrijf raakte zijn identiteit kwijt. Ja, ze zeggen wel dat is niet zo, want dat is net wat het bedrijf maakt, dat identiteit. Alleen hebben ze in de gaten na een half jaar dat het echt niet meer is. Ja. Tenminste voor mij niet. Er zijn lui die werken er wel nog. Er zijn lui die zijn weggegaan. Er zijn zelfs lui teruggegaan. Die waren van tevoren weggegaan. Dus dit lijkt me zelf trouwens wie ze er zelf in steekt Ja. en wie ze dat voelt. Maar is corona voor dich een valse start geweest? Of is Nee. Want die kind ze in Want dat principe was geen zelfs- ganse lijn niet werk Dat doen. was hè? zelfs super, want dan komt er geen lastig vallen, want de mochten niet korter dan 2 meter bij staan, dus ja, gang maar niet. Maar dan kan ze rustig door. Home office. Ideaal. Ideaal. Bij wijze van spreken, zet een auto maar op de oprit neer. Ik kijk wel ernaar. En ik belde, ik appte, ik stuurde foto's. Kun je het wel eens voor dat ze nog dingen tegenkomt waar ze zelf geen antwoord op heeft? Ja, en dan moeten we gaan zoeken, wie gaan goed oplossen. Ja, zeker. Is dat ook een deel van de charme Is van de het werk? uitdaging en dat heb ik zelf ook letterlijk ondervonden met een Fortje van 19, wat was het, in de 50 in de Ford Anglia. Oh ja. En dat was een bol uit de keer en daar had een motortje erin liggen en de man vond de auto de motor niet zo lekker lopen. Want dan willen alleen met de kleinkinderen ietsjes gaan eten met het ding. Maar dat liep niet fijn. Ik zeg, ja, dan kijk je een keer naar. Dus dan gaan ze zoeken, gaan ze kijken. En dan moesten de kleppen stellen, komen ze achter, maar dat gaat niet bij die motoren. Die zijn er niet op gemaakt dat ze de kleppen kunnen stellen. Dus de motor moet op elkaar en moesten de kleppen eruit worden en afsliepen of bilassen. Vroeger was dat niet, ze wilden een hele goedkope auto. En dan werd het zo gedaan. Waarom moet voor kleppen gaan stellen? Kost allemaal extra materiaal, dat kun je er niet erin zitten. Ja. Ik zeg, ja, dat en dat is het geval. Ja, nee, dan gewoon voor het laten. Dus dan heb ik daar
25, 30 euro ingeduwd en er gebeurt niks. Maar die heeft ze wel betaald Nee, dat gekregen. heb ik ook niet gewild, want ja goed, ik heb er niks aan kunnen doen aan de hele auto niet. Ik heb er wel goed gezocht en nagekeken, maar ja, dan is het jammer dan. Dat is het risico. Ja. Dat is het risico. Ik heb ook een carburateur gereviseerd door de oog en dan breekt hij een stuk af. En dat is een unieke carburateur, daar kreeg je gewoon niks meer van. En dan is het zoeken. En dat is ook 120, 130 euro wat ze dan besloten. Het is niet veel, maar het is toch, moest ze achterlaten. Dan vindt ze toch nog een stukje. En dan kan ze erin zitten en dan deed er het weer. Dat is het risico. Deze plek, daar hebben we het al over gehad. Het werk was zelfstandig nog eens doen. Wordt hij een hechtleed. Ja, Ik niet meer, dat is een gelukkig mens. ja niet dan. Met alles, met de liefde, met het werk, met alles. Niks meer aan doen. Nee. Niks meer aan doen.